Statenakkoord is gegaan over een wetsvoorstel. Dat is gisteren gebeurd. Daar is in het Curaçaose parlement een wetsvoorstel met stimuleringsmaatregelen voor de werkgelegenheid van jongeren goedgekeurd. Zodra de wet is gepubliceerd, wordt het mogelijk dat jongeren tussen de 18 en 29 jaar die een baan vinden, door hun werkgever kunnen worden vrijgesteld van loonbelasting en sociale premies. Volgens staatslid Virginie Braunbeel, die het initiatief heeft genomen voor de wet, ondervinden veel jongeren op Curaçao moeite bij het vinden van een baan. Het wetsvoorstel is een out-of-the-box idee om meer jongeren aan een baan te helpen. Daarnaast wordt ook rekening gehouden met extra gewerkte uren. Het idee is dat werknemers daadwerkelijk meer geld overhouden wanneer ze overuren maken. En dat geldt niet alleen voor de jongeren, dat moet ook voor andere mensen gelden. Maar het idee is dat een werknemer, dat een werkgever ook nog een voordeel krijgt met de betaling van sociale premies en loonbelasting als hij een jongere aanneemt.